Hoi, daar is de vuilnisman met die hele goeie grote groene wagen. Hiep, hoi, daar is de vuilnisman. Oh, waarom komt de vuilnisman niet alle dagen? Hij is beter dan de dokter, beter dan de dominee. Hij neemt zonder een bedenking alle rotzooi van je mee. Zelfs de beste psychiater kan daar echt niet tegenop. Nee, de vuilnisman, dat is gewoon de absolute top. Want je kan opnieuw beginnen met een hele schone lei. Even douchen en ontharen en dan ben je er weer bij. Laat de wereld nou maar komen, alles kan je nu weer aan. En dat heeft die lieve, sterke, stoere vuilnisman gedaan. Hiep, hoi, daar is de vuilnisman met die hele goeie grote groene wagen. Hiep, hoi, daar is de vuilnisman. Oh, waarom komt de vuilnisman niet? Proberen toch ook adressen achter te halen in de zakken die erbij worden gezet? Ja, nou, als we de zakken gaan kijken of het aangezet is, ja, zo niet, dan houdt dat eigenlijk verder een beetje op. En met zo'n vel dan moeten we een beetje aanbellen bij de buurtbewoners, een beetje of iemand het buiten de gegeven gedaan. Ja. Nou, en dan gaan we daar weer mee verder. Goed, hè? Ik heb wel eens, ik ben containeradoptant ook. Mm-hmm. Als je even aan een paar mensen vraagt, verrassend vaak is het toch wel bekend. Nee, die en die heeft het gedaan, die en die. En je moet even de moeite nemen om dan... Je moet even door blijven vragen, dat je er zelf wel uit. Ja, ja. Misschien ja, is het ook wel leuk als containeradoptant te weten dat we nu een code hebben, hè, wat erbij past. En dat is binnen 24 uur van maandag tot en met vrijdag, als er een melding komt, dat er daarop geacteerd wordt. Dus dat is ook wel prettig, dat de mensen in ieder geval wel snel geholpen worden. Ja. En ook het gevoel krijgen dat ze ook zijn belangrijk, heel belangrijk. Maar dat ze ook gewoon door kunnen pakken op het moment dat er wat gebeurt. Eventjes bellen, 1410, code doorgeven. Ja, ja. En wordt opgehaald. Ja. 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 Ja, hier staat natuurlijk allemaal op wat je hier zo en zo kwijt kan. Klein stuk hout, klein chemisch afval, aardewerk en puin, karton. Ja, en echt de hele grote dingen, dat kunnen we kwijt in de perskraakwagen. Ja, kom maar even mee. Ja, dit zijn dan de bakken waar alles in kan. De kozijn, hier aan de karton. Oude televisie. Oude DVD-speler. En een bord. We hebben ook nog een paar zakjes strooizout. Dus mensen, als je nog een zakje strooizout nodig hebt, kom vooral deze kant op. Dan kan je ze chemisch afval. Chemisch afval hebben we nog niet binnen. Althans, hier hebben we wat ver staan. Ik zie daar staan Hammerite en wat oude witsel, denk ik. Dus dat kan je ook hier brengen. Nou, ik heb hier twee belangrijke figuren staan. Leon is de wijkconciërge. Die keihard werkt en stelt die maar voor aan de Krooswijkers. Nou, beste Krooswijkers, ik ben Bert Wijbega, de wethouder voor in ieder geval de buitenruimte. En ik ben heel blij dat ik hier in Krooswijk ben met heel veel mensen uit de buurt. Met mensen van Stadsbeheer. Want we proberen samen Krooswijk nog een stuk schoner te maken, vooral rondom de containers. En hoe vindt u het initiatief? Nou, het is wel een goed initiatief, want Stadsbeheer zet echt een tandje erbij voor het schoon het vuil ophalen en het snelle repareren van de containers. Ze zijn ook streng op de bekeuringen. Maar wat vandaag heel leuk is, dat is dat Krooswijkers met elkaar zeggen. We gaan er tegenaan. We laten gewoon het goede gedrag aan elkaar zien. Dus we doen met een campagne, laten we het zien, van het vuil moet in de bak. En als het te groot is voor in de bak, dan maak je een afspraak met grof vuil. En als we dat nou allemaal doen, dan wordt het echt nog een stuk leuker en schoner in Krooswijk. Ik hoop met u mee. Ja, dankjewel. Hey, beste mensen, help mee. Dankjewel. In de bak. Hoe vind je het zo, Leon? Ja, ik vind het echt top. Als je kijkt hoeveel mensen er zijn, professionals, maar ook bewoners. Ja, helemaal goed. Ja, ik ben er blij mee. Absoluut. Top. Vader is een mooie vuilnisman. Hij pakt altijd van alles, behalve vuilnisman. Ziet u soms naast uw emmer iets rippelig en klein? Toe gooi het er alsjeblieft.